Het zijn spannende tijden. De examens zijn begonnen. Dus op zich zijn wij er helemaal klaar voor en de leerlingen hopelijk ook straks. En nog altijd heeft corona invloed op die examens. En verder in deze uitzending. Brand sporthal aangestoken, zegt politie. En huisarts komt om in papierwerk. Goedenavond. Klamme handjes vandaag in veel sporthallen en klaslokalen. De centrale eindexamens zijn van start gegaan. De eerste vakken vandaag waren Nederlands, Duits, muziek en biologie. Een kijkje op het Goese Lyceum. De tafeltjes staan klaar met naamkaartjes erop. Woordenboeken worden neergelegd. Alles is gereed voor het biologie-eindexamen van de leerlingen VMBO Gemengde Leerweg. Als je rondkijkt zie je alles klaar liggen. De kladpapiertjes, de officiële papiertjes. We hebben voor elke leerling een etui met daarin alle benodigdheden die ze bij het examen nodig hebben. Zodat ze dat zelf niet hoeven mee te nemen en niet kunnen vergeten. En ze weten hoe het werkt. Want we hebben dit bij de toetsweek hebben we dit ook gedaan. Dus ze hebben al in deze setting eigenlijk gezeten. Ook uitgelegd hoe het examen werkt. Dus op zich zijn wij er helemaal klaar voor en de leerlingen hopelijk ook. Je staat op het punt om je eerste examen van dit jaar te gaan maken. Ben je er klaar voor? Ja. Best wel. Ja? Ben je goed voorbereid? Heb je goed geleerd? Ja, ik heb mijn best gedaan. Je staat op het punt om je eerste examen te gaan maken. Biologie, ben je er klaar voor? Ja hoor, een beetje spannend, maar komt wel goed denk ik. Je zegt een beetje spannend. Heb je zenuwen? Beetje. Ja, vooral bij die eerste. Ik praat erover verder met collega Jannes Goedbloed. Ja, want er is toch weer iets speciaals aan dit examen. Ja, het is nu het derde examen wat aangepast is vanwege corona. Dat begon allemaal in 2020, toen corona voor het eerst de kop opstak. Toen werden de centrale eindexamens helemaal afgeschaft. Was het allemaal gebaseerd op de schoolexamens. Vorig jaar, en dit jaar dus ook, gingen de centrale examens wel door in aangepaste vorm. Zo mochten de eindexamenleerlingen hun examen spreiden over meerdere tijdvakken. Mochten ze 1 onvoldoende wegstrepen en kregen ze een extra herkansing. Ja, en nu dus weer en nog allemaal naar aanleiding van corona. Klopt, ja, want deze leerlingen hebben nu al meer dan 2 jaar last gehad van verstoringen door corona. Lockdowns, online onderwijs, lesuitval door zieke docenten. Hele klassen die ziek thuis kwamen te zitten. Ze hebben het allemaal over zich heen gekregen. En dat heeft natuurlijk invloed op hun voorbereiding op het examen. Toch hebben ze er zelf alle vertrouwen in. Heb je veel last gehad van corona en van het online lesgeven? Nee, zelf niet, maar ik vond het wel saai. Je schoolprestaties hebben er nauwelijks onder geleden, maar leuk was anders. Ja, ik heb het niet slechter gedaan op school door corona. Dus je bent er wel van overtuigd dat je ook zonder die extra maatregelen het wel zou kunnen halen? Ja, zeker. Het is wel fijn dat je nu een extra vak mag wegstrepen en zo, dus dat helpt wel. Helpt ook een beetje tegen de zenuwen misschien? Ja, dat wel zeker. Ook hun docent heeft er alle vertrouwen in. Vorig jaar heb ik alleen maar online les gegeven aan deze groep. Dat was lastig. Ik merkte dat ze minder gemotiveerd waren, er niet bij waren. Maar ook de connectie tussen de leerlingen en mij waren gewoon weg. Geen woordgrapjes. Dat was gewoon lastig. Maar ze hebben zich eigenlijk wel goed herpakt. Je hebt er alle vertrouwen in dat ze wellicht al die extra maatregelen helemaal niet nodig hebben. Dat ze ook zonder een voldoende zouden kunnen halen. Een voldoende weet je nooit, want ja, dat is lastig. Maar dat ze het gaan halen, ja, ik hoop het gewoon heel erg. Ja, en Jannes, wat is de verwachting? Krijgt de volgende lichting dan wel een normaal examen? Ja, dat is nog maar de vraag, want die leerlingen hebben natuurlijk ook last gehad van 2 jaar corona. Dus het is niet ondenkbaar dat daar opnieuw rekening mee gehouden wordt. En bovendien hangt het ook weer af van wat corona gaat doen het komende jaar. Ja, allemaal afwachten. Dankjewel. Een 88-jarige man uit Sint-Anneland is om het leven gekomen bij een ongeluk vanmiddag in Oud-Vossemeer. De man botste met zijn auto tegen een tractor. De politie denkt dat dat tijdens het inhalen is gebeurd. Door het ongeluk is ook de brug over het Schelde-Rijnkanaal afgesloten geweest. De politie denkt dat de brand in de sporthal in Axel dinsdag is aangestoken. En er wordt nu gezocht naar een paar jongens die op het dak van de sporthal zouden hebben gezeten die ochtend. Volgens getuigen zijn de jongens een jaar of 15 met beide een rugzak op. De brand in de sporthal werd al snel opgeschaald naar grote brand. Een schoolklas had gym op het moment van de brand, maar de leerlingen konden rustig de sporthal verlaten. De politie heeft een tweede verdachte aangehouden voor de moord op Onur Baglan uit Goes, een Middelburger van 22 jaar. Hij meldde zich vrijwillig bij de politie.
De man had in het buitenland gezeten. De 24-jarige Baglan werd in januari neergeschoten bij een sportpark in Goes. Na een zitting met de eerste verdachte bleek dat er ruzie was geweest, vermoedelijk over foto's van vrouwen die verspreid waren. Huisartsen zijn per dag uren kwijt aan administratie. Tijd die ze liever besteden aan het directe contact met patiënten. Veel huisartsen vinden dat het anders moet. Zo ook Annemarijn Kool, die een huisartsenpraktijk heeft in Zierikzee. We zien inderdaad dat de regeldruk toeneemt. Ik ben nu zelf sinds 5 jaar huisarts, maar in de afgelopen 5 jaar zie je dat ook toenemen. Het is vooral regelgeving rondom die vaak wordt opgelegd, die het moeilijker maken om alles binnen een werkdag geregeld te krijgen. Wat helaas soms ook ten koste gaat van de tijd die je voor de patiënt hebt. En dat is het laatste wat een huisarts wil natuurlijk. Die wil de werktijd vooral aan de patiënten besteden. Ja, ik ga ervan uit dat de meeste dokters dokter zijn geworden om toch ook zorg voor de patiënt te kunnen leveren. Dus als dat ten koste gaat, of als dat verloren gaat, is dat toch vervelend. Als we kijken naar een normale werkdag, hoeveel procent van uw tijd moet u besteden aan regeltjes, administratie, bellen, mailen? Als we echt eventjes kijken tussen 8 en 5, denk ik dat je daar toch al wel 2 uur mee bezig bent. En dan hebben we het echt over de patiëntgebonden administratie. Zijn er patiënten die klagen? U heeft te weinig tijd voor me of u staart steeds maar naar dat scherm? Ik moet zeggen dat ik het niet terugkrijg. Ik hoop wel dat mensen dat doen als ze dat vinden. Ik probeer zoveel mogelijk om van tevoren even in te lezen. En de administratie zoveel mogelijk te doen als de patiënt de spreekkamer heeft verlaten. Goedemiddag, gesprek met Annemarijn Kool, huisarts. Wat zou u graag zien voor de toekomst? Wat ik wel denk is dat het van belang is om te benadrukken dat huisarts gelukkig nog steeds een heel mooi vak is. Waarbij je heel veel vrijheid toch hebt om wel de zorg in te richten zoals je dat zelf graag ziet. Alleen dat ik hoop dat in de toekomst toch de regeldruk afneemt. Zodat je wat meer contact kunt blijven houden met de patiënt. En wat ik van belang vind bij die regeldruk is dat er vooral gekeken moet worden voor wie hebben deze regels zin. Want als het zijn doel voorbij schiet, is uiteindelijk niemand daarmee geholpen. Als het voor de patiënt alleen maar vertraging oplevert bijvoorbeeld? Precies. Dan moet je jezelf afvragen, moeten we niet even terug naar de tekentafel om te kijken of we deze regels op een andere manier vorm kunnen geven. Er lekte vanmorgen een gevaarlijke stof uit een leiding bij kunstmestfabriek Yara in Sluiskil, salpeterzuur. Behalve de bedrijfsbrandweer werden ook eenheden van de gewone brandweer opgeroepen. Ze hebben zogeheten waterschermen neergezet, zodat de stof zich niet verder kon verspreiden. Volgens de veiligheidsregio heeft de lekkage geen gevolgen voor de omgeving. Zeeland heeft weer gewoon 20 blauwe vlaggen dit jaar. Alle stranden hebben hem weer, ook Katzand, die hem vorig jaar even kwijtraakte, omdat er bacteriën in het zwemwater werden gevonden. Een blauwe vlag betekent dat het strand veilig en schoon is. Zeeland telt nog 356 geschenkwoningen. Woningen die cadeau zijn gedaan door andere landen na de watersnoodramp. Tot op heden was nooit bijgehouden hoeveel geschenkwoningen er nog zijn en hoe ze eraan toe zijn. Jannie Lok uit Raamsdonksveer, zelf opgegroeid in zo'n woning, is op eigen houtje ooit begonnen met tellen. En dat is onder meer na moties van de SP een officieel onderzoek geworden. Nou, eigenlijk vanaf 1999 voor mijn eigen plezier. En toen had niemand nog belangstelling tot op heden. Wat nu gebeurt is fantastisch. En nu in kaart is gebracht hoeveel woningen er nog zijn, kan de volgende stap worden gezet. We hopen dat er een paar op de gemeentelijke monumentenlijst kunnen komen. En hopelijk zelfs als rijksmonument. Omdat het eigenlijk nog het enige zichtbare is in de openbare ruimte wat aan de watersnood herinnert. De ochtend was zonnig, 's middags kwamen er wat wolkenvelden bij, maar het bleef droog en het werd 16 tot 20 graden. Morgen is het wisselend bewolkt met vooral in de middag en avond kans op de zon. En ook dan droog. Ja, opnieuw geen regen voorspeld, geen druppel. Gisteravond en vannacht viel er wel wat regen, maar de grond blijft kurkdroog. Reden om te klagen of niet? Nog steeds geen regen in Zeeland. Vooral de landbouw klaagt steen en been.
behalve de wijnboeren. Nee, met dit weer zijn de wijnboeren blij, dat is een feit. Druiven staan natuurlijk veel dieper in de grond dan andere fruiten of andere gewassen. Dus die hebben geen last van vochttekort. Ja, de druiven zijn net 3 weken aan het uitlopen, dus het is echt allemaal nog heel vroeg en pril en het wordt net groen. Maar het jaar duurt nog lang, dus er kan altijd nog veel gebeuren. Ik ben altijd heel voorzichtig om te zeggen van dit wordt een mooi jaar. Maar tot nu toe ziet het er wel goed uit, ja. Een boer die niks te klagen heeft? Ja, we klagen altijd, we blijven boeren. Nee, maar in zoverre nog niks. En anders trekken we gewoon een flesje wijn open. Ja, precies. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.